club. De weg naar promotie kende deze week een kleine hapering voor VVV. Is Vito van Krooi op tijd fit en wie vervangt Roel Jansen in de derby tegen Fortuna Sittard? Dat zien we straks. Eerst terug naar afgelopen maandag. In een regenachtig Utrecht en een leeg stadion Galgenwaard traden de Venlonaren aan tegen de nummer 18 Jong FC Utrecht. Trainer Maurice Stijn was er niet bij vanwege ziekte. Jai Driessen nam de honneurs waar. VVV speelde niet overtuigend. Het was wel de betere ploeg, maar tot veel kansen kwam de Venlose ploeg niet. Na een dik kwartier was Niels Reuzeler het dichtst bij de openingstreffer in de eerste helft. Na een corner van Clint Leemans werd zijn inzet echter van de doellijn gehaald volgens scheidsrechter Van der Eyck. VVV claimde een doelpunt, maar het leek erop dat de scheidsrechter gelijk had. Even later claimde VVV een strafschop toen Torino Hunter werd afgestopt in het strafschopgebied. Er zijn scheidsrechters die hem voor minder geven, maar Van der Eyck dus niet. Na rust drong VVV meer aan, maar groots was het nog steeds niet. Dit was wel de mooiste aanval na een kleine 10 minuten in de tweede helft. Tristan Dekker stoomde op aan de rechterkant. Zijn voorzet werd door Torino Hunte teruggelegd op Vito van Krooi, die met links net over het doel van Utrecht goalie Nijhuis schoot. Diezelfde Van Krooi moest even later het veld verlaten na een harde botsing met doelman Nijhuis. Een dubbelpech voor VVV. Van Krooi eraf en geen penalty volgens Van der Eyck. Invaller Gideon Zelanum kreeg daarna nog 2 kansen om het duel te beslissen. Maar de Arsenal-huurling kreeg de bal niet voorbij Nijhuis. In de blessuretijd leek VVV toch nog de winst te pakken. Maar een kopbal van Ralf Suntjes werd teruggefloten vanwege buitenspel. En zo moest de koploper in de Jupiler League genoegen nemen met een punt. De zieke Maurice Stijn, die de wedstrijd volgde op een laptop in zijn hotelkamer, rekent het puntverlies absoluut toe aan de scheidsrechter. Ik denk dat je minimaal 1 penalty had moeten krijgen. Ik denk met Hunt in de eerste helft al een penalty is. En met Vito is het volgens mij geen enkele discussie dat het een penalty en een rode kaart is voor de keeper van Utrecht. Een onbesuisde tackle die overal op het veld bestraft wordt met rood, behalve in het 16 meter gebied. Dus ja, deze scheidsrechter heeft ons wel degelijk 2 punten gekost. Ik denk altijd dat je naar jezelf moet kijken en natuurlijk heeft de scheids wel een hele grote rol gespeeld, maar we hadden het gewoon al eerder moeten beslissen. En dan konden we naar de scheids kijken wat we willen, maar dan hadden we gewoon 3 punten. Dus, Ja, jullie waren ook niet in het grootste doen. Hoe kwam dat? Ja, als ik daar een verklaring voor had, dan zou ik het graag willen zeggen, maar ik zou het echt niet weten. We hebben allemaal ons stinkende best gedaan, denk ik. En soms heb je er van die dagen bij dat het er even niet uitkomt. En dan weet je als een ploeg van Jong Utrecht, we hebben ook degelijke spelers, dan wordt het een moeilijke avond. En als de scheids dan ook een beetje tegen zit, dan wordt het moeilijk. Kijk, Volendam uit was voor mij, dat was de graadmeter. Daar hebben we goed gespeeld, daar hebben we al onze taken uitgevoerd. Nou, dat vond ik tegen Achilles niet goed, alleen toen scoorden we heel snel en heel gemakkelijk. Nou, afgelopen week was dat zeker de eerste helft niet goed. Ja, en dan zie je dat we het moeilijk krijgen tegen een ploeg die heel compact speelt, die heel verdedigend speelt. Dat weten we inmiddels, alle ploegen tegen ons zo spelen. Dus ja, in dat opzicht zullen we morgen aan de ander vaartje moeten tappen. Door het gelijkspel slinkt de voorsprong van VVV op nummer 2 Jong Ajax tot 6 punten. De concurrenten voor promotie volgen nu op 14 punten. Tristan Dekker zit bij de voorlopige selectie van het Nederlands elftal onder 19 jaar. Later deze maand speelt Oranje de beslissende ronde voor de EK-kwalificatie. De 18-jarige rechtsback mocht eind vorig jaar al mee op een 2-daagse trainingsstage. De definitieve spelersgroep wordt op donderdag 16 maart bekendgemaakt. Ik heb met de bondscoach vorige week telefonisch contact gehad. Hij heeft het heel goed gedaan. Hij heeft wel behoorlijk wat concurrentie op zijn positie. Maar hij is die 2 stagedagen heeft hij het uitstekend gedaan. Zijn beste kant laten zien. Dus wat dat betreft hoop ik voor hem dat hij erbij zit. Selectie en staf van VVV gaan na de wedstrijd tegen Fortuna Sittard morgen langs in het supportershome. Daarmee wordt het afgelaste nieuwjaarsfeest ingehaald. Als dank voor de steun van de fans komen de consumpties tussen 10 en 11 voor rekening van de club.
En nog een aardigheidje is dat vrouwen gratis mee mogen als introducee naar de wedstrijd tegen Fortuna. Dat doet de club in het kader van Internationale Vrouwendag eerder deze week. Kijk voor meer info hierover op de website van VVV. Met hopelijk dus veel vrouwen in de koel en na afloop een gegarandeerd feestje in het supportershome kan het niet meer misgaan tegen Fortuna. Onzin natuurlijk, want makkelijk zal het niet worden. Fortuna, dat 15e staat in de stand, doet het onder de nieuwe coach Sunday Odyssey goed. Dit jaar werd er pas 1 keer verloren. Ja, die doen het heel goed. Die hebben het goed voor elkaar. Ploeg die heel moeilijk te bespelen is, die zeer weinig weggeeft, die heel compact speelt. En veel punten pakt. We hebben vorige week nog bij Emmen uit met 2-3 gewonnen. Dat is niet makkelijk om daar te winnen. Dus dat is gewoon een geduchte tegenstander. We hebben ook niet voor niks in de eerste wedstrijd van ons gewonnen. Dus ja, bij ons moet alles 100% scherp zijn en gefocust zijn om een goed resultaat te halen. En alles wat minder is, dan kan je morgen echt tegen een domper aanlopen. Het zal zeker niet makkelijk worden, maar dat weten we. Want vorig jaar, wat ik al zei, was het ook niet makkelijk. En maar we weten zelf ook van als we gewoon iedereen 100% scherp is en we onze team, onze ploegen naast elkaar zetten, dat wij wel de betere team zijn, denk ik. En dat moet eigenlijk het verschil maken uiteindelijk. Stijn kan morgen geen beroep doen op de geschorste Roel Jansen en de nog steeds geblesseerde Opoku. Vito van Krooi, die maandag geblesseerd uitviel, lijkt wel te kunnen spelen. Vito is er morgen bij. Dat leek ernstiger. Dat is met name gewoon even de schrik geweest. Dus die is er morgen bij. En Roel Jansen is geschorst. Dus ja, daar loop je tegenaan. De verdedigers, dit is morgen de 29e wedstrijd. Dus ja, dat die een keer tegen de 5e gele kaart aanlopen, dat is te verwachten. Nou, in zijn plaats speelt Michijan. Dat is duidelijk. Ja, Opoku zien we ook nog niet. Want je had gezegd van ja, die hoop ik er wel weer bij te hebben tegen Fortuna. Hoe is het daarmee? Nee, die heeft wel een terugslag gehad deze week. Dus die zal tegen Fortuna, tegen Den Bosch en tegen Dordrecht zal die er nog niet bij zijn. En dan hebben we het weekend, Interland weekend en dan tegen NAC is hij er waarschijnlijk wel bij. Ik mis ook Racey daar op de training vandaag. Ja, die heeft wat last van zijn enkel. Die heeft gisteren een tikje gehad en die zou de training, in principe was er geen probleem, maar die kreeg toch wat last. Dus die is naar binnen gegaan. Dus te kijken hoe die opdroogt morgen. Maar ik hoor jou zeggen, Vito is er morgen gewoon bij. Hij kan ook starten, denk je? Nou, dat denk ik wel. We moeten even afwachten hoe het na vandaag is na de training. En dan ga ik daar een beslissing over nemen of ik hem morgen wel of niet laat starten. Ik kan ook ervoor kiezen door hem achter de hand te houden. Maar dat gaan we morgen bekijken. Het is ook afhankelijk of Racey daar wel of niet fit is. Ja, en anders heb je nog een andere nieuweling klaarstaan natuurlijk. Meestal dan die debuteert dan in de basis. Misschien de kans voor Salalem. Kan ook. Is ook een optie om hem te laten starten. Dus ik heb mogelijkheden te overmorgen. Dus ik kan er nog eens een mooie nacht over slapen. En ook Torino Hunte zal weer starten in de basis. De vleugelaanvaller lijkt zijn plekje definitief veroverd te hebben in de ploeg. Ja, zoals ik al eerder zei, misschien vorig jaar ook voor mezelf heb ik het al aangegeven. Van, we hebben iedereen nodig. En het begin van het seizoen speelde ik vrij goed. En hadden ze mij nodig. En toen ging het even wat minder. En toen hebben andere mensen mijn plek heel goed ingenomen. En nu is het weer aan mij de taak om te laten zien dat ik er klaar voor ben. En weer in de basis te knokken. Torino heeft zich de laatste 1,5 jaar uitstekend ontwikkeld. Is van wisselspeler opgeklommen naar basisspeler. Is de laatste weken nog wel wat wisselvallig, vind ik, in zijn vorm. Maar ja, is iemand die een actie heeft die ook een doelpunt tegenwoordig kan maken. Dat schortte er vorig jaar aan. Die fysiek ijzersterk is. Dus goed karakter, is gewoon een prima gozer om mee te werken. Je contract loopt af in de zomer. Je hebt wel een optie voor nog een seizoen. Wat wil jij? Ik wil met VVV naar de Eredivisie. En ik hoop dat ze het contract lichten. Dat weet je natuurlijk niet. En buiten mijn zaakwaarnemer houdt me er buiten wat er verder speelt. En ik maak me daar eigenlijk niet zo druk over. Dus ik zie het wel. Ja, wij gaan voor 1 april gaan we al die gesprekken voeren. En het lijkt me handiger dat we dat eerst met de spelers zelf bespreken dan dat ik dat met jullie bespreek. Tot slot terug naar de wedstrijd van morgen. Eerder dit seizoen in Sittard verloor VVV met 2-0 van Fortuna. De Vennonaren speelden toen bijna de hele tweede helft met 10 man na een rode kaart voor Roel Jansen. Vorig seizoen won VVV in de koel eenvoudig met 4-1 van Fortuna. Doelpunten werden toegescoord door Opoku, Resida, Hunte en Promes. Oh ja, en maandag staat alweer de volgende wedstrijd op het programma. In Den Bosch wacht dan de nummer 13 van de Jupiler League.